De zomerscholing heeft eigenlijk als bedoeling om kinderen geen 6 weken leerstof te laten verliezen, maar even nog 3 weken op gang te houden, zodat ze niet alles vergeten zijn in augustus als de school terug begint. Ja, en is dat dan 3 weken lang, 5 dagen in de week gewoon naar school zoals ze normaal gewend zijn? Of is het wel op een ander ritme? Ze gaan wel 5 dagen gewoon naar school, maar we hebben heel veel echte leren ertussen. We hebben veel uitstapjes en bewegend leren zit er natuurlijk ook zeker in. Ja, hoe is het voor de kinderen zelf? Want ik kan me ook voorstellen dat ze denken van ja, het is vakantie, ik wil eigenlijk gewoon lekker thuis zitten. Ja, maar er zijn ook wel heel wat kinderen die het leuker vinden om naar school te komen dan als ze thuis zitten. Dan hebben ze ook iets te doen. Ze leren ook nieuwe vrienden kennen. Je gaat zien, binnen 2 dagen is dat precies al 1 groep. Ja, hoe zitten de leerlingen er nu in? Zijn ze wel enthousiast? Ja, die komen eigenlijk... Deze ochtend was het nog een beetje spannend. Je zag hier en daar zo wat beteuterende gezichtjes. Maar die zijn eigenlijk allemaal weg na een half uurtje. Als ze elkaar een beetje beter leren kennen, gaat het eigenlijk weer heel vlotjes. Ja, want er zijn in Zuid-Vlaanderen 3 locaties waar nu lesgegeven worden. Ja, in Oostburg, in Terneuzen en in Hulst. Ja, en is het dan, hoeveel leerlingen zijn dat ongeveer? Ja, in Oostburg en in Hulst hebben we 2 groepen. Dan hebben we 30 leerlingen ongeveer. En in Terneuzen zijn het er een goede 65. Van wanneer tot wanneer loopt het precies? Het loopt van donderdag 10 juli, van vandaag, tot 25 juli. Dat is de laatste dag. Ja, en daarna hebben ze nog even echt vakantie. Daarna hebben we allemaal nog even echt vakantie.